Dierbaar mens, vanwaar ter wereld u ook met ons meeviert en u hier in de kapel, van harte wel. We vieren vandaag het feest van de ten hemel opneming van Maria. Zij die vol van genade is en gezegend boven alle vrouwen, omdat zij de moeder is van Jezus Christus onze Verlosser. Mogen zij vandaag heel speciaal in ons midden zijn, samen met God de Vader, zijn en haar Zoon Jezus Christus en de Heilige Geest. Amen. Amen.
naar ons aller moeder Maria. Een echt feest doet mensen iets, zet ze in beweging. Ze voelen zo'n feest aan als iets dat hun binnenste raakt. Bij alle grote feesten speelt Maria een rol. Kerstmis, Pasen, Pinksteren. Maar dit is het grootste Mariafeest van heel het jaar. Geheel aan haar gewijd. Wij willen God danken voor de moeder van Jezus. Zij was eenvoudig en gering onder de mensen, maar in Gods ogen was zij de grootste. Moedig en dienstbaar door haar geloof en vertrouwen in haar Zoon Jezus werd haar leven voltooid en werd ze bij God in de hemel opgenomen. Vergevingsmoment. Maria navolgen betekent dat wij, net als zij, toen God haar vroeg om moeder van zijn Zoon te worden, ja zeggen als God op ons beroep doet en trouw blijven aan wat ja hoort. Ook op moeilijke momenten van ons leven. Als wij daarin niet slagen, Heer, ontferm u dan over ons. Maria navolgen betekent dat wij net als zij, toen zij naar haar nicht Elisabeth trok om die te helpen, onze handen klaar moeten houden om mensen in nood van dienst te zijn. Als wij dat niet altijd doen, Christus ontfermt dan over ons. Maria navolgen betekent dat wij net als zij, toen zij in Cana zei, doet wat mijn zoon u zeggen zal, ook bereid moeten zijn om onze oren open te houden, zodat wij naar Jezus' stem kunnen luisteren, als hij ons, door wiens mond dan ook, aanspreekt. Als wij dat niet altijd opbrengen, Heer, ontferm over ons. Mogen God ons barmhartig onze tekortkomingen vergeven en ons leiden op de weg naar zijn eeuwig leven aan. Laten wij bidden. God, wij zijn ons ervan bewust dat wij nog een stuk moeten groeien tot het niveau waar het echt om draait in dit leven. Wij danken u dat gij ons een voorbeeld geeft waarnaar wij kunnen opzien. Uw moeder Maria. Wij bidden u dat wij, door haar geïnspireerd, leren luisteren naar uw woord en dienstbaar zijn voor elkaar. Maria, gij staat niet op reclamebord, maar zoekt heel bescheiden een plaats in ons hart. Uw Zoon heeft gezegd, bemint elkaar zoals ik u heb liefgehad. Waar heeft hij dat anders het eerst gezien dan bij u in Nazareth? Is het niet uw moederliefde die hem zo welsprekend heeft gemaakt over het schoonste dat er bestaat, de liefde? Hij toonde uw zachtheid voor de armen, uw medelijden voor de gekwetsten, uw geduld voor de onwetenden, uw vriendschap voor de apostelen. Gij, die alles zo uitnemend bezit, laat ons iets ervan delen. Leer ons, zoals gij, eenvoudig en onopvallend onze weg te gaan. Amen. Uit de eerste brief van de apostel Paulus aan de christenen van Korinthe. Broeders en zusters, Christus is opgestaan uit de doden, als eerstelling van hen die ontslapen zijn.
Want omdat de dood er is door een mens, is de opstanding van de doden er ook door een mens. Zoals allen sterven in Adam, zullen ook allen in Christus herleven, maar ieder in zijn eigen rangorde. Als eersteling Christus, vervolgens bij zijn komst, zij die Christus toebehoren. Daarna komt het einde, wanneer hij het koningschap aan God de Vader zal overdragen, na alle heerschappij en macht en kracht te hebben ontroond. Want hij moet het koningschap uitoefenen, tot hij zijn voet heeft gezet op al zijn vijanden. En de laatste vijand die uitgeschakeld wordt, is de dood. Immers, alles heeft hij en zijn macht onderworpen. uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Lucas. In die dagen reisde Maria met spoed naar het bergland, naar een stad van Juda. Zij ging het huis van Zacharias binnen en begroette Elisabeth. Meteen toen Elisabeth de begroeting van Maria hoorde, sprong het kind op in haar schoot. Elisabeth werd vervuld met de heilige geest en zij riep met luide stem: gezegend ben jij onder de vrouwen en gezegend is de vrucht van je schoot.
Waar heb ik het aan te danken dat de moeder van mijn Heer bij mij komt? Op dat moment dat je groet mij in de oren klonk, sprong het kind van blijdschap op in mijn schoot. Gelukkige vrouw, zij die gelooft. Wat haar namens de Heer is gezegd, zal in vervulling gaan. Daarop zei Maria: met heel mijn hart roem ik de Heer. Met al mijn adem juich ik om God mijn redder. Want hij heeft omgezien naar zijn dienares in haar geringheid. Voortaan prijzen alle generaties mij gelukkig, want grote dingen heeft de Machtige met mij gedaan. Heilig is zijn naam. Barmhartig is hij, iedere generatie weer, voor wie hem eerbiedigen. Hij heeft de kracht van zijn arm getoond. Die zich verheven waanden, heeft hij uiteengeslagen. Machthebbers heeft hij van hun troon gehaald. Geringen gaf hij een hoge plaats. En hongerigen overlaadde hij met het beste. Rijken heeft hij met lege handen weggestuurd. Hij heeft het opgenomen voor Israël zijn knecht. Indachtig de barmhartigheid die hij, zoals aan onze vaderen toegezegd, bewijzen wil aan Abraham en zijn nageslacht voor eeuwig. Maria bleef ongeveer 3 maanden bij haar. Toen keerde zij naar huis terug. Tot zover de woorden van deze blijde boodschap. Genadedruppels. Laat mij niet ontbreken waar ik nodig ben. Het was en is de grondhouding van Maria, de moeder van God, maar ook onze moeder. Ook wij mogen nooit ontbreken waar wij nodig zijn. Ook wij hebben de stilte nodig en het gebed om Gods roepstem in ons leven te vernemen. Maar wij kennen geen stilte meer. We komen nauwelijks meer toe tot gebed en daarom is er geen gevoel van geborgenheid meer. Kunnen we nergens tot onszelf komen. De engel des Heeren is ook vandaag nog onderweg om Gods boodschap te melden. Maar vaak vindt hij ons niet thuis, omdat we niet zijn waar we nodig zijn. We denken veel meer aan verdienen dan aan dienen. Maria ontbrak niet waar zij nodig was. Gods geest dreef haar tot dienstbaarheid voor de anderen. Dienstbaarheid vanuit Gods geest schept vreugde en blijdschap. In de blijde dienstbaarheid aan anderen wordt nieuw leven geboren. Daar weer klinkt een lied van vreugde. Het Magnificat, zoals we juist gehoord hebben in het evangelie. Verheugd, prijst mijn ziel de Heer, waarin Maria heel duidelijk maakt dat haar godsdienstige interesse en vroomheid gegrond zijn op haar ervaring van de ellende en onrechtvaardigheid in haar leven. Hij ontneemt heersers de troon, verheft de geringen, overlaat de hongerigen met wat hun deel is, zendt de rijken heen en is geïnteresseerd in de mens. Het Magnificat is eigenlijk een revolutionair lied. Het gaat over de omkering van onrechtvaardige verhoudingen. Over het stillen van honger van de meeste mensen. Over gerechtigheid voor iedereen.
stelt, volledig in de geest van de bergrede, barmhartigheid boven uitbuiting en vrijheid tegenover tirannie. Solidariteit is een mariale aanpak die de concrete, lijfelijke, menselijke ervaringen als uitgangspunt kiest. En deze solidariteit zou ook in de theologie doorgevoerd moeten worden. Over Maria zijn we nog lang niet theologisch uitgedacht, omdat de vrouwelijke, geestelijke aanpak en godsdienstige uitingen nog maar al te vaak christelijk niet zijn verwerkt. Maria is herkenbaar nabij. Haar harde gevecht is ook het onze. Je kunt niet altijd kind blijven en schuilen op moeders schoot. Je moet de wereld in. En dat wil je ook. En daar ontmoet je vroeg of laat de tegenkracht, de teleurstelling, het misverstand, soms ziekte. Hoe blijf je staande? Een hechte overtuiging kan je helpen. Goede mensen zeker. Een opleiding, geluk, maar ook geloof, gebed en vertrouwen. Desondanks word je soms erg moe van dat gevecht. Ook dan kunnen we bij Maria terecht. Maria is ons voortdurend nabij door haar gebed. Zij is overeind gebleven door de eeuwen heen. Zij heeft het kwade overwonnen en de rust en de vrede die zij heeft gevonden is door God behouden. En zo staat ze daar, een levende getuigenis aan ons adres. Je zult overwinnen. Maria heeft de ervaring midden in de schepping te staan. Leven dragen, leven voelen. Maria doorziet de schandalige structuren die voor een mensenkind het leven onmogelijk maken. Zij doorziet het onrecht dat een kind wordt aangedaan. Maar zij ziet in haar geloof ook dat God daarmee niet akkoord gaat. In de christelijke devotie is gaandeweg de overtuiging gegroeid dat Maria, zoals Jezus, na haar dood met een verheerlijkt lichaam ten hemel is opgenomen. Maar misschien is dat niet het meest essentiële. Het meest essentiële is dat God daarin laat zien dat hij aan de kant van de zwakke en weerloze staat. Daar gaat het om. De machten van de samenleving tegenover de kwetsbare mens. De hang naar bezit en macht. De gedachte dat geluk meer in geld gemeten kan worden als in verbondenheid. Wat is het beeld van de mens waarin wij geloven? Is dat het beeld dat de reclame ons voorhoudt? Jong, sexy, getapt en gemiddeld? Of is het de jonge Iraanse, Iraakse, Syrische of Libische vrouw aangewezen op hulp uit verre landen? Zijn het de ouders die een zwangerschap voortzetten, ook al wees de test uit dat hun kind het syndroom van Down heeft? Is het de oude man door ziekte getekend die zich blijft inzetten voor anderen? Wie een samenleving wil opbouwen waar mensen met elkaar kunnen leven,
zal een samenleving moeten bouwen waar mensen voor elkaar opkomen, elkaar beschermen en ontzien, omdat ze weet hebben van elkaars breekbaarheid. Het feest van Maria ten hemelopneming leert ons dat God toekomst geeft aan wie weet heeft van eigen zwakte, aan wie durft vertrouwen op de hulp van anderen. Dit feest, haar feest, geeft aan dat het de bestemming is van elke mens om bij God te zijn. En de weg daarheen is de weg van geloof in zachte krachten, van vertrouwen in eenzaamheid. Maria ten hemelopneming een dogma? Het is meer een gelovige intuïtie dat Maria als eerste van de gelovigen werd opgenomen in de hemel. Dierbaar mens, durf te vertrouwen op een toekomst die God ons gunt. Mogen het zo in ons groeien. Voorbeden. Wij bidden vol vertrouwen tot God, want Hij is met ons begaan en helpt ons aan zijn liefde gestalte te geven in ons sterfelijk bestaan. Heer God, wij danken u voor Moeder Maria. Door haar weten wij dat bij u niets onmogelijk is. Geef ons iets van haar vertrouwen, haar moed en dienstvaardigheid. Bidden we voor alle doodgewone mensen die het diepe geheim van het leven verstaan met hun hart. Voor alle zorgzame mensen die de zwakken beschermen en het voor hen opnemen. Voor hen die hun talenten met hart en ziel ten dienste stellen van de anderen. Laten wij bidden. Bidden we voor alle moeders, hier en overal ter wereld, dat hun hart groot genoeg mag zijn om hun kinderen in alle omstandigheden op te vangen. Bidden we voor de kinderen, dat zij hun moeder zouden waarderen. Laten wij bidden. Bidden we voor hen die alleen in het leven staan, voor de vergeten moeders, dat zij niet vereenzamen of verbitterd geraken, maar steeds mensen mogen ontmoeten die hen waarderen en hen in hun vriendschap opnemen. Laten wij bidden. Bidden we voor alle vrouwen die zich zoals Maria ten dienste stellen van de kerk, dat hun inzet vrucht mag dragen. Laten wij bidden. Bidden we voor alle zieke moeders of moeders in bejaardentehuizen, dat zij vandaag extra aandacht mogen krijgen, zodat het ook voor hen een echt moederfeest mag zijn. Laten wij bidden. U bent de gezegende God van al wat bestaat. Uit uw milde hand hebben wij dit brood ontvangen als vrucht van de graankorrel, door mensenhanden bereid.
Wij vragen u, maak het voor ons tot brood van eeuwig leven. Water en wijn worden één. Zo deelt gij in ons mens zijn en neemt ons op in uw goddelijk leven. U bent de gezegende God van al het geschapen. Uit uw milde hand hebben wij deze wijn ontvangen als vrucht van de wijnstok door mensenhanden bereid. Maak het voor ons tot een geestelijke drank. En zegen, liefdevolle Vader, dit offer dat voor uw heilige naam is bereid. En bidden wij, broeders en zusters, een moment in stilte, dat dit offer aanvaard mag worden door God de Almachtige Vader. God, bij u zijn we hier te gast. Het brood op deze tafel willen wij breken en delen. De beker willen we drinken en ronddelen, als een teken dat wij allen uitgenodigd zijn om, ieder volgens zijn eigen roeping, belangeloos uw hemel op aarde te worden. We hopen dat het kan, vandaag en elke dag opnieuw, tot in eeuwigheid. Amen. De Heer wil onder ons verblijven. Openen wij daartoe ons hart en brengen wij hem onze dank. Heer God en Vader, wij danken u om Maria, voorbeeld van vrouw en moeder zijn. Wij danken Maria om haar groot geloof, waarmee ze bereid was ja te zeggen op uw uitnodiging. Wij danken u om het groot vertrouwen waarmee zij de weg is gegaan, die gij van haar hebt gevraagd. Een weg die zij vol moed en trouw tot het einde toe is gegaan. Wij danken u, God, omdat gij ons in Maria hebt getoond wat een mens is in uw ogen. En tot welke wonderen, grote dingen gij een mens roept die open en nederig van hart is. Daarom huldigen wij uw naam,
Heer onze God, en aanbidden u met de woorden. Heilig, heilig, heilig de Heer. omwille van allen die zich geven om anderen gelukkig te maken, die oog hebben voor wat geen mens meer ziet. Omwille van allen die de zwakste verdedigen en zich kunnen verheugen om de grootheid van anderen, danken wij. In Maria en in zoveel andere moedige vrouwen herkennen wij Jezus van Nazareth, die al zijn mensen een warm hart toedraagt tot het uiterste. Weer zijn we hier bijeen om hem te gedenken, om al wat hij voor ons betekent uitdrukkelijk en dankbaar te sprake te brengen en te vieren. En bidden wij een moment in stilte voor onze persoonlijke intenties en om Gods nabijzijn te mogen ervaren.
dank voor uw heilige geest, die wij nu mogen aanroepen om over dit brood en deze wijn te komen en ze zo te maken tot lichaam en bloed van onze Heer Jezus Christus, op wiens woord wij dit vieren. Toen de machtigen hem naar het leven stonden, heeft hij een handvol kleine mensen, zijn vrienden, rond een tafel bijeengebracht. Hij heeft het brood in zijn handen genomen, daarvoor dank gezegd, het gebroken en het aan zijn vrienden aangereikt met de woorden: neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam, mijn leven voor u gegeven, voor u gebroken en aan u toevertrouwd. Toen nam hij de beker met wijn, gaf hem rond en zei: neem en drink hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe en eeuwige verbond. Dit is mijn bloed dat voor u vergoten wordt, opdat er toekomst zou zijn voor alle mensen. Telkens als gij van dit brood eet en uit deze beker drinkt, denk dan aan mij. Blijven wij het brood breken voor elkaar, zoals zoveel reeds voor ons deden. Wij bidden voor de mensen die een bijzondere plaats innemen in ons hart. Ook voor hen die van ons zijn heen gegaan. Laat uw mensen nooit verloren gaan. Bewaar hen in uw liefde. Schrijf hun namen in de palm van uw hand. Laat ons toe in de gemeenschap van de heiligen, dat wij met Maria, de moeder van God, met de heilige Jozef haar bruidegom, met uw apostelen en martelaren, met de heilige pastoor van Ars, patroon van onze kerk in Thailand, en met al uw heiligen en allen die u genegen zijn, dankbaar uw naam aanbidden en prijzen, door Jezus Christus ons Heer. Samen willen wij werken aan uw rijk van vrede. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer God, almachtige Vader, in de eenheid met de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. Amen. Als wij in het voetspoor van Jezus willen treden, kunnen we ons optrekken aan het voorbeeld van Maria. Zoals zij samen met zijn vrienden zo vaak heeft gedaan, mogen ook wij bidden tot hem die onze Vader is. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schuld, zoals ook wij aan anderen hun schuld vergeven. En leid ons niet in bekoring, maar verlos ons van het kwade. Amen. Heer, laat ons blijven breken en delen, opdat uw rijk mogen komen.
opdat er vrede en geluk mogen zijn voor alle mensen, vandaag en in de toekomst, tot alles voltooid zal zijn bij uw wederkomst. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, gij hebt ons laten zien uw oprechtheid, standvastigheid, geloof en trouw leiden tot vrede en verzoening. Wij vragen u, blijf ons inspireren, opdat wij uw vrede dichterbij brengen in onze wereld. En mogen Gods vrede altijd met u zijn. En geven wij elkaar die vrede van harte door. Heer Jezus Christus, aanwezig op duizenden altaren over de gehele wereld en toch één en ondeelbaar, als teken van uw groot offer, breken wij dit, uw lichaam. Wij breken het om te delen, wij breken het om te geven, wij breken het om te leven. Wie belust zijn op rijkdom en macht, en zij die een hart van steen hebben, zendt hij heen met lege handen. Maar wie honger hebben, overlaat hij met het best. Zie dan het lam Gods, dat wegneemt het falen uit de wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden. Mag ik u allen uitnodigen, ook die met ons meeviert via de media, deel te nemen aan de maaltijd van de Heer. Lichaam en bloed van onze Heer Jezus Christus mogen ons die het nuttigen tot het eeuwig leven.